Oh, sorry. Je hoeft niet in detail te treden hoor, maar gewoon een rottijd gehad. Ja, het was niet makkelijk. Nee. Van niet meer kunnen praten, niet eens meer kunnen lopen naar praten lukt wel prima als ik niet met de mond vol tanden sta zoals nu. Deze is iemand die geeft nooit op. Ze heeft een hele zware periode gehad, door middel van een herseninfarct. Hele periode stil geweest, hele periode stilgezeten, maar altijd klaargestaan voor mensen. Op welke manier dat ze ook kon. Ze is ook heel wat kilo's afgevallen in de laatste jaren. Heeft natuurlijk te maken dat ze ook stil heeft gezeten. En daarom vind ik echt dat ze oprecht een lintje verdient. En Barry is niet de enige, want er zijn heel veel mensen die om u geven. Moet u eens komen kijken. Kom eens kijken. Kijk eens. Kent u ze allemaal of niet? Kent u ze allemaal? Wie zijn dat? Mijn ouders, schoonouders, dochter, partner, Ja? zeg mijn zus. Ja, ook. Oh ja. Nou, deze heb je dubbel en dwars verdiend. Ja, even bukken. Er mag geklapt worden, dames en heren. Jawel. Ja, ik voel me heel vereerd. Het Limburgs lintje, heel eerlijk, moet ik me heel even in verdiepen wat daar... Echt waar? Wat het nou precies... Ja, ik moet wel eerlijk zijn natuurlijk. Ja. Met eerlijkheid kom je het verst.